En doe naar een partij sande hoe de bigismaya, hoe de volwassen desmabotaki in het Nederlands. Volwassen, je merkt op tak unego en tap lauw sani. Une lombaka ala takisa etaki in een gemeenschap. Te we takwan sani dat we taken naar power, we taken naar vaart. Ja? En we lukken in sawego. Omdat uleri vanuit den negi regering, uleri vanwege ervaring sa Karel Breiveld abi. Uleri voor de massa de verbondene apartheid, maar uleri ook vooral vanuit de gemeenschap sa echako den bunsani. En dat we sa horgodoro. Wie denkt desma sang nota pa moment disi elas de osso omdat de normaal pai. Voor de afkoopregeling voor osso. De last de auto omdat de normaal los af vanwege aan koers. Na desma dat we denken. Van wie kan tak ay waka ay go boom if a situatie dat vindt plaats. Mino tak furu mi a furu takitide, maar mi denk tak mi abi voor rekening ng ateng sa wi abi. Maar daarom we gos do denki taki de idee sa wi verzamel, de idee sa wi schrijf abi upoteng in een mooi programma. Upoteng in een programma PA moro prespari san fu a programma etaki tak sranamang no apfupina. Sranang sma no apfupina. En ja, uno ano ap winabi apfupina. We hebben broko a 40 jaar katibo, a 70 jaar katibo sa usdom inse ete tap na momenti disi. U kies partij, u kies leiders gokong, we hebben chef tasan no. Mek we kies jong leiders, mek we kies leiders naar capaciteit. At boen denki, kring denki. En wie vindt dat op dat moment disi, you know, moet een partij alla zeggenschap. Omdat u leert, sa epsa no. A balans moet zijn. Dus de partij sa elkaar contact de wan. Alla zetels of zoveel zetels. Nog idee. Zo goed dat een balans de. Voor wie kan horen wie schrijft in balans. Voor doe de juiste sani. Voor man no mek misbruik. Of partij no mek misbruik. Voor een meerderheid sa de abi. Dat pot we in een situatie die zie. A leiderschap sa no boom pot we in een situatie. Dat meki zo meteen mo abra a microfoon gi roche sa otak fa wie is die ontwikkeling. Sana den prinspari sani voor ontwikkeling. Kriboy fasi mi tak van Sranamang, Sranasma, mek we do sande fanodu gi a kondre disi. Wan leisi uiteindelijk ete walezi of uiteindelijk baka 70 jaar mek we do sa bungi sranang mek we kies de juiste leiders san kanchara kondre diskona he grantangi fu die ube arki. DOE-DNA-lid Karel Breiveld stond stil bij de prestaties van de DOE-fractie in de afgelopen 10 jaar in de Nationale Assemblée. 10 jaar onze bijdrage geleverd in het parlement van Suriname. En onze benadering is altijd een constructieve benadering geweest. U weet dat in Suriname er vaker gepraat wordt over het quorum spook. Wij zijn niet degene die daaraan meewerken. Wij vinden dat wanneer je op de vergadering komt, dat je moet tekenen, punt. En alle lange verhalen van mensen die wel tekenen en niet tekenen, daar hebben we niet aan meegewerkt. Omdat wij vinden dat dat een nationale plicht is om er te zijn en te zorgen dat de vergaderingen normaal voortgang kunnen vinden. Daarnaast hebben wij in de afgelopen periode onze bijdrage geleverd aan het behandelen van meer dan 55 wetsproducten. We hebben gericht ons ingezet, soms als lid van de commissie van rapporteurs en soms als initiatiefnemer van een nieuwe wet. En we zijn daar zeer trots op en we denken dat we op die manier een concrete bijdrage hebben geleverd naar onze samenleving toe. Want elk wetsproduct waaraan wij hebben meegewerkt heeft ook direct bijgedragen
bijgedragen aan de ordening van de samenleving. Want uiteindelijk wil je dat een land op een goede manier zich ontwikkelt. Ik wil u enkele wetten noemen waar wij aan hebben meegewerkt. En als initiatiefnemer of als lid van de commissie van rapporteurs. De anticorruptiewet staat bovenaan de lijst. En we zijn heel erg trots erop dat wij daar behoorlijke duwkracht hebben gemanifesteerd, getoond. Alleen is diezelfde duwkracht niet te merken bij de regering wat betreft de uitvoering. Want tot nu toe is de anticorruptiecommissie niet benoemd. Tot nu toe is het zo dat de staatsbesluiten die nodig zijn om die anticorruptie handen en voeten te geven, dat die achterwege gebleven zijn. En dan begrijpt u ook wel hoe serieus gepraat wordt over kruistocht tegen corruptie. Maar de anticorruptiewet, de wet op de jaarrekening, de comptabiliteitswet, de wet opvanginstellingen, gezorgd dat de instellingen van ons land, de sociale instellingen, op een goede manier worden ingericht volgens de standaarden die nodig zijn. Maar ook de wet arbeidsbescherming gezin. We vinden gezinnen belangrijk. En onder invloed of op advies van DOE is deze wet ook, de naam ook aangepast. Want oorspronkelijk was het de wet arbeidsbescherming moederschap. En wij hebben gezegd, ja, moeders zijn er, maar zonder vaders kunnen er geen moeders bestaan. En het is daarom dat wij gezegd hebben, het moet heten de wet arbeidsbescherming gezin. Maar daarnaast ook wet penitentiaire inrichtingen en huizen van bewaring, wet dierenwelzijn, daar zijn we ook initiatiefnemer van geweest. Het Nationaal Garantiefonds, het Nationaal Huisvestingsfonds. We hebben heel gericht onze bijdrage geleverd daarin. En een interessante, recente ontwikkeling is dat wij degene geweest zijn die een interpellatievoorstel hebben ingediend samen met een andere collega van de NPS. En dat interpellatievoorstel is behandeld. U weet, het ging over de verdamping van de miljoenen bij de centrale bank. DOE is samen met mevrouw Etnel van de NPS de trekker geweest om dit interpellatievoorstel te laten behandelen. En toen abal begin lolo. Die opatori, un charing kafesi, dan uiteindelijk, ja, Asanko in behandeling in het parlement. En je weet het zelf. De minister van Financiën is verschenen in eerste instantie bij die behandeling van dat voorstel. En ja, samen takdrape was voor ons ook niet helder. En tot nu toe aan helderheid. En het blijft een beetje hangen wat dat betreft. Want tot nu toe hebben we geen satisfactie in de manier waarop deze zaak is aangepakt. We hebben helaas in Suriname, naast het coronavirus waar wij ons tegen moeten beschermen, hebben we het corruptievirus. En dat corruptievirus heeft behoorlijk postgevat in dit land. In alle gelagen, in alle geledingen van deze samenleving. En het is niet te geloven. De onderwereld is de bovenwereld geworden. En een heleboel dingen lopen door elkaar. Gewoon omdat de corruptie zo stevig genesteld is in deze samenleving.